Parque da Bola in Rio de Janeiro. Terwijl de Brazilianen zich opmaken voor de match tegen Kameroen, pikken een 20-tal Limburgse ondernemers nog snel even Nederland-Chili mee. Want ze zijn op ondernemersreis. En dat in Rio en São Paulo. Het is een co-organisatie tussen VOCA Kamer van Koophandel Limburg en TV Limburg. En ik denk dat we een goed platform hebben geboden voor ondernemers die mee zijn om samen zaken te doen. En daar gaat het ook over. Wat je daarmee moet voorstellen is dat de bedrijfsleiders elkaar beter leren kennen. En dan eigenlijk ter plekke ontdekken welke punten dat ze overeenkomen, welke punten dat ze kunnen zaken doen, dat ze aan elkaar kunnen verkopen. Maar er moet ook ontspanning zijn, zo zagen de bedrijfsleiders onder meer de wedstrijd van de Belgen tegen de Russen in het Maracana-stadion. Ik geniet ervan. Als ik een match ook zie en ik zie Kevin De Bruyne, zeker eerste helft, Witsel, Fellaini op het middenveld, ook onze keeper Thibaut Courtois natuurlijk, ook Bilzenaar, ja, dan gaat mijn hart eigenlijk wel open in zo'n sfeer. Ja, het is een voetbalgek land, hè, Brazilië. Alles draait erom. Hè. Het wordt natuurlijk ook commercieel redelijk wat geëxploiteerd. Maar we zien toch ook dat er gewone mensen daarmee bezig zijn en dat mensen daar denk ik toch ook wel een extra inkomen uit kunnen puren. Een ondernemersreis naar Brazilië vergt heel wat organisatie. Maar daarvoor is er gelukkig hasselaar Ruben Schrooyen van Way to Events, die deze trip mee organiseerde. Het is een samenwerking, een Benelux agency. Wij organiseren hospitality, incentives, bedrijfsfeesten, corporate events. En voor verschillende bedrijven zijn wij verantwoordelijk voor een trip naar Brazilië. De meeste bedrijven bij ons die boeken een full package, inhoudelijk vlucht, hotel, wedstrijdtickets, hospitality en ja, natuurlijk ook een beetje de geneugdes van het land. Want waar Brazilië het moet hebben van zijn industrie en toerisme, rekent ons land dan weer op zijn export. Denk maar aan het Belgisch bier. Al lijken de Rode Duivels op dit moment Belgisch beste exportproduct. We werden daar ter plekke op aangesproken, absoluut ja. En heel veel sympathie. Heel veel sympathie van Brazilianen, maar ook van andere landen die spontaan naar ons toe kwamen. Ons kwamen feliciteren, ons kwamen toejuichen en dat was eigenlijk wel een goed gevoel. Hopelijk blijft dat goede gevoel nog even duren, zowel voor onze Limburgse bedrijfsleiders als voor onze Rode Duivels.